Goeiedag, daar zijn we weer eens met een vragenbeantwoording. De 100ste hebben we de vorige keer gehad, dus nu de 101ste. En het is een heel belangrijke en mooie vraag. Hij luidt als volgt, het is heel kort. God is liefde, maar is ook een verterend vuur. Hoe verhoudt zich dat tot elkaar? Ja, ik heb dat al vaak gehoord, dat mensen zo praten over God. Hij is dit, maar pas op, hij is ook dat. Alsof God een soort, ik zeg het met eerbied, een mozaïek is van 10% liefde, 10% genade, 10% gerechtigheid, 10% heiligheid. En als je je nou concentreert op een van die 10%, dan zit je ernaast, want dan vergeet je al die andere 10%. Maar zo zit het helemaal niet in elkaar. God is 100% liefde. Hij is 100% gerechtigheid. Hij is 100% heiligheid. Hij is 100% barmhartigheid. Hij is niet een optelsom van een aantal eigenschappen. En u zou zeggen, nou, wat maakt dat nou voor verschil? Nou, dat zal ik u uitleggen. Dat betekent, als God liefde is, wat betekent bijvoorbeeld dat God liefde is? Nou, bijvoorbeeld dat hij mensen redt die tot in geloof tot hem komen. Daar hebt u gelijk aan. Zijn liefde is dat wij niet veroordeeld worden, maar dat hij dat oordeel op de Heer Jezus heeft gelegd. En dat oordeel is door de Heer Jezus gedragen. En ieder die dat gelooft, die mag tot hem komen en ontvangt vergeving van zonde op grond van dat geloof. Daarin komt Gods liefde tot uitdrukking. Maar net zo goed Gods heiligheid. God heeft nog nooit een zonde vergeven door alleen maar met zijn hand over zijn hart te strijken, menselijk uitgedrukt. Als God in liefde ons de zonde vergeeft, komt daarbij tegelijkertijd ook 100% zijn heiligheid naar voren. Want hij kan alleen die zonde vergeven, doordat hij het oordeel over die zonde in alle heiligheid gelegd heeft op zijn eigen zoon. Hij heeft er niet iets van afgedaan omdat hij dacht, het is mijn zoon, dus laat ik het nou wat matigen. Nee, dan zou de heiligheid van God niet tot zijn recht zijn gekomen. En als God ons uit liefde behoudt, is daarbij ook 100% zijn gerechtigheid aan de orde. Want hij heeft dat rechtvaardig oordeel op de Heer Jezus gelegd. En zijn woord leert ons dat ieder die in geloof een beroep doet op dat werk van de Heer Jezus, die wordt behouden. God zou zelfs niet rechtvaardig zijn, zeg ik met de grootste eerbied, als hij iemand die een beroep deed op het werk van de Heer Jezus zou afwijzen. Daarom zegt de Bijbel ook in 1 Johannes 1 vers 9 dat God, als wij onze zonden belijden, God is getrouw en rechtvaardig om onze zonden te vergeven. Daar staat niet, hij is vol liefde en barmhartigheid, dat zou ook juist geweest zijn, maar hij is rechtvaardig als hij onze zonden vergeeft. Hij is dat met eerbied gesproken verplicht aan het werk dat de Heer Jezus heeft volbracht. En hij heeft zelf zijn zoon daarvoor gegeven, dus het is Gods liefde dat hij zijn zoon gaf. Het is zijn gerechtigheid dat het volle oordeel op hem liet neerkomen. En dat is heel belangrijk bij alles wat God doet. Dan zou u zeggen, ja, maar als hij nou de goddeloze veroordeelt, dan kan ik wel begrijpen dat dat heiligheid van God is. God kan de zonde niet verdragen. Habakkuk 1 zegt, God kan de zonde niet aanzien, niet aanschouwen. Dus dat God de goddeloze uiteindelijk veroordeeld, dat is Gods gerechtigheid, dat is Gods heiligheid. Maar is dat ook Gods liefde? En dan zeg ik ja, in zekere zin wel. Ik heb dat geleerd van de bekende christenschrijver C.S. Lewis, die zei, als een mens zijn hele leven tegen God zegt, mijn wil geschieden, dan zegt God uiteindelijk tegen die mens, oké, jouw wil geschieden. Ik zal jou brengen op een plaats waar je tot in eeuwigheid geen last meer van mij hebt. Zelfs daarin komt de liefde van God tot uitdrukking. Zijn respect dat hij heeft voor zijn eigen schepsel. Als zijn schepsel hem niet wil, dan respecteert God dat. En dan doet hij met die mens zoals die mens zelf gewild heeft. Ja, die mens weet niet wat hij wil. Die weet niet wat hem te wachten staat. Als hij dat allemaal geweten had, had hij misschien anders gedaan. Maar uiteindelijk, hij is een mens met volle verantwoordelijkheid. En God geeft aan die mens waar hij in zekere zin om gevraagd heeft. Als je niet wil, je hoeft niet. En in dat respect dat God jegens zijn schepsel heeft,
Zelfs daarin komt de liefde van God tot uitdrukking. En dat vind ik heel bijzonder. Daarom vat ik nog eens samen, want het is een heel belangrijk punt om dat goed te zien. In alles wat God doet, is hij 100% liefde. Is hij 100% gerechtigheid. Is hij 100% heiligheid. Is hij 100% barmhartigheid. Al die aspecten zijn tegelijkertijd aanwezig. En je mag daar nooit een tegenstelling tussen maken. Zal je een mooi voorbeeld geven dat me opviel bij het woord heiligheid. Als wij denken aan de heiligheid van God, zijn we altijd geneigd om meteen aan zonde te denken. Zo leerde ik dat ook als jong mens. Heilig betekent afgezonderd van het verkeerde. God is heilig, hij is afgezonderd van het kwaad. Dus God is heilig als hij de goddeloze veroordeelt. En hij is liefdevol als hij de boetvaardige zondaar redt. Ja, dan ben je al in de fout. Hosea 11 zegt dat het Gods heiligheid was dat hij zijn volk heeft verlost. Dat krijg je even raar op. Maar in die verlossing van zijn eigen volk kwam de heiligheid van God evenzeer aan de orde als zijn liefde. Het tweede deel van het boek Jesaja, daarin komt de naam de heilige Israëls heel vaak voor. De naam van God. God is de heilige van Israël. De heilige God. Maar heel vaak staat dat in verband met de verlossing die hij zijn volk bereidt. Hij gaat hen terugbrengen uit de Babylonische ballingschap. En uiteindelijk leidt dat tot het grote herstel onder de Messias. En dat wordt alles verbonden met de naam van God, de heilige van Israël. Dus ook, ik herhaal en vat samen, ook in de verlossing zie je de heiligheid en de gerechtigheid van God ten volle. En ook in de uiteindelijke veroordeling van de goddelozen zie je de liefde van God. Evenzeer als al die andere facetten. Nou, ik hoop dat het u een beetje geholpen heeft. En zegt u nooit meer, God is dit, maar hij is ook dat. Dat geeft bijna altijd aanleiding tot verwarring en verkeerde voorstellingen van zaken. Nou, als u ook een vraag hebt, dan stelt u die aan vragen@groeienengeloof.nl. Onderaan in beeld kunt u ook zien hoe u abonnee kunt worden. En ik hoop u over een paar weken weer te zien. De volgende keer is Dato Steenhuis eerst aan de beurt. Tot dan.